Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Welkom bij Breek de Week. Ja, vandaag hebben we vergationsmensen, want de toppers van Remun zijn aanwezig. En we beginnen met de eerste twee, die zitten neven mij, en dat is Ben en dat is Rick. Welkom heren. Dankjewel. Om even terug te gaan naar de toppers, voor mij is het bekend wie hier zit ontstangen, want ik zat ooit in die commissie. Wie zijn de toppers van Remun ontstangen? Ja, we werden eigenlijk gevraagd door het feestcomité van de jubileumvereniging van Donderberg, de Donderwil. Om door met Patrick en Roy, Rick, die waren goed genuttigd, dat ik echt gehoord heb. Om door met z'n drieën een soort act te doen, als zijn de Remunse toppers hadden ze bedacht. En hadden het gesprek zeggen van, ja, wacht even, een wiefjes van de Donderberg, van de Donderwil, dat hoort ook bij. Ja. Dus we hebben eigenlijk de eerste avond door een act opgevuurd met een paar meters aan elkaar geknipt en een paar nog zelf. En hoe ging dat? Ja, eigenlijk helemaal niet, moet ik zeggen. helaas is het gefilmd, hè, avond. Nee, maar het was wel feest. Ja. Het had beter gekend, maar het was wel feest. En iedereen was tevreden, en we waren ook tevreden. Ja. En toen hebben we er even ingezet. En ja, toen hebben we de Donderwel zorgen om er maar door te gaan, maar die zoeken dat ik heb gehoord. En toen hebben we eigenlijk de bodenschoen aangetrokken met Mr. Dieters en Guido van de bestuur van de SPR, Stichting Promotie Remun. En die hadden veel wat het gaan doen. En met alle foto's die we de eerste keer gemaakt hebben we de tweede editie en de derde editie. En dan nu waren we weer oktober de vierde editie. Ja. Ja, zeer succesvol, Rick, als DJ bij zo'n Remunse toppers. Wat moet ik me daarbij voorstellen, zeg maar? Ja, nou ja, zie je natuurlijk het zingwerk, dat hoop ik gelukkig niet te doen. Maar er moet natuurlijk wel een bepaalde show gemaakt worden. Dus bij mij is het vooral het werk van de tevoren, zeg maar, om dingen groot aan eind te maken, om er logische volgorde in te maken. Dus de creatie van de show, zeg maar. Ja. En natuurlijk, live moet dat natuurlijk ook wel gedraaid worden. Maar op dat moment doe ik niet meer heel erg veel. Want ik kan hun natuurlijk niet verrassen met, nu doen we eens even dit nummer. Dus daar werd wel van tevoren, zeg maar, zit van mij te werk. En in de uitvoering zit zelf vooral het werk om het zingen, zeg maar. Ja. Maar dit jaar kreeg ik meer ook eigen bluksjes erin, waarin ik mijn eigen ding ook op deze album kan. Dat is wel fijn natuurlijk. Hè? Ja, weet je wat het is? Het is natuurlijk, het zijn weer hartstikke goeie en enthousiaste zangers, zeg maar. Entertainers. Ja. Ja, de kaartverkopers heb ik lossen, dus... Maar dat is natuurlijk moeilijk om door als DJ, zeg maar, ja, weet je wel, de mensen die gewend zijn, een volle bühne met 4 zangers, zeg maar, weer entertainers erop. Ja, dan hebben we allemaal te zoeken wat er om in plek kan worden. Maar ik denk dat we dat gewoon hebben. Dus dit jaar gaat je verrassen, weer. Weer. Als het goed is wel. En hoe gaat jouw deel er dan uitzien? Daar ga ik niks over zeggen. Nee. Dan moeten ze komen kijken, hè. Dan moeten kaartjes komen. We zijn gisteren begonnen met de kaartverkoop en binnen 3 kwartier waren we de helft van de kaarten. Ja, geweldig. Ja. Al de early birds. En die goedkoper als je andere kaarten. Ja. Dat jullie een oproep gedaan op Facebook, hè? Ik kon je inschrijven. Een week lang, we hebben al die media die de zorg op bezoek hebben, omdat we via een online verkoopscherm hebben we allemaal die mailadressen. Ja. Hoe we gebruiken. Dus ze hebben van tevoren een mail gestuurd van dan begint de kaartverkoop. En dan hebben ze toch gretig gebruik gemaakt. Ja, blijkbaar hebben ze er zin in. Ja. Maar als we terugkomen naar de allereerste avond, zeg maar, het jubileumfeest van de Donderbil. En ik weet nog inderdaad dat verder rond 6:15 aankomen. De deuren gingen om 8 uur open. En toen ging er al een rit tot binnen aan de sporthal. Dus toen al, zeg maar, willen mensen het zien. Ja. En nog steeds willen die mensen terugkomen. Dus we moeten ook ieder jaar wat anders doen om die mensen te verrassen. Ja, je hebt er wel Weer verstand dachten van, hè? dat die worsten stingen. Ja, Dus dat heb ik er allemaal niet. Wat ze dan doen. Ja. maar ja, goed, je hebt er goed over nagedacht. Hè? Je denkt ook na over de totale opbouw van die show. Wat is volgens jou dan het geheim van dit programma? Zijn het de mensen? Is het de locatie? Is het de liedjes? Wat is het? Het is een combinatie van dingen. Ik denk dat we echt veel entertainers hebben. En kijk, weet je wat het is? Big Benny, Mischke, Patrick, Mega. Het zijn allemaal sterren op zich. Het is allemaal los op zich. En word je ook alleen, zeg maar, deze album werd er bij elkaar gedaan. Maar deze album doen ze ook juist de dingen die wat ze normaal niet doen. We hebben in het verleden hebben we Daddy Cool van Boney M horen zingen. Ja, dat is één keer per jaar op der album dat ze dat kind verwachten. Maar de verwachten het eigenlijk ook niet. En dat vinden de mensen net leuk, dat ze Big Benny wel op het podium zien. Maar niet met zijn normale repertoire. Niet alleen maar met zijn normale repertoire. En dat maakt dat mensen zeggen,
Nou, wat zal er dit jaar weer aankomen, hè? We zijn een keer we zijn wel op het podium geweest als Captain Jack zijn we erop, en de longboat. We hebben ook allemaal kostuums erbij, zeg maar. Ja. En dat maakt de toppers een andere avond, als dat ze zeggen, nou, weet je wel, Roy Zelda, dat ik morgen door, maar dan kan ik morgen niet gewoon, want dan zie ik volgende week ook wel. Dit is echt eindmaal. Het is aan de ene kant bekend, en aan de andere kant is er altijd die spanning van, wat zal het nieuwe zijn, waardoor gaat het vonkelen. Ja. En dan moest je ook voorstellen, ik veel spelen amateurniveau en de echte topper van Nederland spelen Champions League. Maar eigenlijk is het precies hetzelfde. Het is gewoon een feest voor iedereen. En de nummers die verder brengen, dat zijn gegarandeerd nummers die iedereen kent. Ja. Dus jij wist of René Vogel dat zingt kwalitatief veel beter dan Big Benny. Maar of Big Benny dat zingt, dat maakt het voor dat nummer niks goed. Want die mensen zingen het toch allemaal met de. Dus hebben we nummers genomen, we gingen tekst zoeken weer. Ja, dat maakt eigenlijk niet goed, want de mensen zingen het. Mensen zingen met. Het is een feest samen. Ja, absoluut. Ja, absoluut. Ja. En ik denk ook dat de kracht van u is de onderlinge band. Want Wim had je dat gedacht van tevoren, wat zo zag schrik. Het waren natuurlijk allemaal eilandjes, we hebben ze bijeengebracht en het bleek te klikken. En het bleek na zoveel edities nog steeds te klikken. Ja, en dat is best pittig hoor. Want dat geloof ik. Vier uitgesproken meningen en dan 2 bestuursleden die een mening hebben. Ja. En dan moesten we dat show van maken. En Rick had vorige keer gezegd, jongens, ik film me eigenlijk niet meer zo bij de toppers toe, want mijn aandeel in de show zelf is niet. Dat is minimaal. En ik vond het eigenlijk wel gelijk. Maar wie kennen we naar Rick, wat is zijn kracht nou? Dat is eigenlijk zijn eigen ding kunnen doen. Ja. Nou, dat hebben we dus nu getracht. Dat moet nog blijken, hè, de show moet nog komen. En nu getracht om dat nu weer het beter in de verte te komen. Dus heel veel is dan weer gelukkig, Ja, we zijn heel veel geoefend in het buitenland natuurlijk. Ja, dat hebben we mogen oefenen. Ja. En dan mocht er het nu op het hoogtepunt brengen. Wel, dat bedoel ik. Nu stond het eigenlijk. Ja, dat is spannend. Dat hebben we hebben. Ja. Nee, maar goed, er werd natuurlijk ook wel eens met onze bios met de voet op de tafel gehouden. Maar eigenlijk altijd wel een onderling overleg. Kijk, ik bedoel, het is we doen dit eigenlijk puur uit liefde voor de muziek. En heel eerlijk, we hebben daar ook allemaal binnen een wekelijks uitje aan. Ja. Als we daar echt allemaal gaan repeteren, zeg maar, dat is lang niet altijd. Hè. Als er een serieuze show, dan moest het 2,5 uur serieus repeteren. Bij ons werd er fatsoenlijk gerepeteerd, maar werd er ook een beetje bier gedronken, werd ook gelachen. Dat is de kracht van de toppers. Dat zien die mensen als het gewoon is op het podium. Dat er niet 5 individuen staan, maar 5 men die wat samen met die organisatie eromheen en een fijne tijd hebben gehad. En dat over willen brengen op die mensen. Ja. En wat ook belangrijk is om te zeggen dat al mijn collega's, inclusief mezelf en ook de bestuursleden, er 0,0 aan verdienen. Dat geld wordt voor hopelijk overheid in een stichting, de Stichting Promotie Remuin, SPR. En daar proberen we straks bepaalde dingen mee te doen. Denk bijvoorbeeld aan het Trostfestival wat op de Mijl is geweest. Dat komt uit de koker van de Stichting Promotie Remuin. Onze bestuurslid Guido, daar gaan we plannen gemaakt voor de AWO en hebben we dat opgestuurd. En die zijn er binnen gegaan. Ja, toen hebben we natuurlijk overgegeven aan de gemeente, want dat werd te groot. Ja, maar uiteindelijk is het wel, hebben we het hier naartoe getrokken. Het is veel geld gekost en een plan geschreven. Ik bedoel, en dat zijn eigenlijk de dingen die we ermee willen gaan doen. Ja, ik denk dat het wel fijn is dat ze dat even benadrukt hebben. Want dat weten jullie niet, hoor. Ik denk een beetje, wat ze niet zeggen, hetzelfde geld. Ja, we doen het eigenlijk allemaal echt als prodeo eigenlijk. Het kost dus veel geld. Ik denk ook dat dan de kracht blijft dat ze bijeen blijft. Ja. Dat is ook voldoende voor een goed doel. Ja, als het voor de financiën is, dan is het door misschien een heel ander gevoel bij. Ben zorgt dat eigenlijk op alle budgetten netjes gelet werd, zeg maar. Iedereen heeft zijn eigen rol in dit hele proces. En ik denk dat dat ook zo moet blijven. Ik denk dat het een mooi bruggetje is om even te kijken en verder te spreken met 2 andere mensen van de topper. Ja. Ik wil gewoon even wisselen, want dankjewel. Ja, dan komen de beter. Welkom terug bij de toppers. En we hebben ze even gewisseld. We hadden net 2 hele schone toppers, maar deze zijn ook wel heel bijzonder, of niet dan? Voor de B-garden vind ik dat nog best. Dat vind ik, ja, zijn wel heel tevreden. Nee. Want hier zitten Patrick en Mischke. Jongens, ook hier staat voor weer een heel schoon optreden. En wat voor thema werd dit jaar? Ja, dit jaar gaan we een beetje weer anders te doen als anders. We willen altijd toch weer, gaat nu het werd een Tiroler, even gewoon in een Tiroler pakje. Echt wel? Ja, het werd een Duitse avond. Oké. Nee, dat zal niet de hele avond Duits zijn natuurlijk. Ja, ik bedoel, Oktoberfest. Oktoberfest gaan we het haaien en dan gaan we de rest er wel een beetje meer breien. Dat moet ook een beetje verrassing, maar laten we het op de Tiroler en op de Oktoberfeest haaien. Ja, ziek. En we hebben al in de vooraankondigingen geen schoon pakjes gezien, dus dat belooft veel, hè, of niet? Ja, was het opgevallen.
Ja, zeker. Ja. Zeker. We hebben een leuke sponsor die ons, dat Pekske, die ons aan te doen. Ja, ik weet niet of Hendricks mogen zeggen. Maar zeker, van ons mogen stellen. Dat is niet voor Hendricks. Nee, dat is wel zo. Nee, ja, heel leuk. En dat past ons allemaal wel. Hè. En, ik bedoel, en vooral voor die vrouw is dat ook leuk, toch? Ik bedoel, Ja, is dat niet verkeerd. ja, leuk is dat. Zeg, en heb je ook nog extra artiesten de avond? Ja, maar nu geeft ze wel heel veel vragen. Laat dat een beetje op verrassing komen. Werd dat nog een Mensen die moesten nog vastleggen. Dus. kijk, als ik gewoon zeg, ja, dan wil ze dat wel komen. Ik zeg, nee, dan wil ze nog, nee, laten we dat een beetje in het midden. In het midden, oké, in het midden. Want het is altijd wel heel schoon als er nog het extra shit gebeurt. Zeker. Want zeg, in het verleden heb je schoon extra mensen bezig. Dat is ook in de topperavond. Ja, ik bedoel, Juist, ja. daar staat dat allemaal onbekend, dus dat kun je best wel goed. Ja. Zeg, en het topperleed zelf, wie is dat ooit ontstaan? Want je hebt een heel schoon nummer. Ja, over de top. Ja, de top. Stukje van gehoord, of nog te horen straks. Ja, eigenlijk zochten we het voor een beetje met op te treden als Ramoense toppers. En het liedje zelf is van de toppers. En het is eigenlijk alleen maar omgeschreven in het Ramoens. Ja. Het is toch iets waar het herkenning was. Ja. Je moest, zeker als ze net nieuw begint, Ramoense toppers was nieuw, moest je het herkenbaars hebben. Dus om daar met een nummer te doen, hoe ze met opkomt, hoe ze met afgeven, hoe ze, dat een beetje erin komt. Ja, daar hebben we voor een hele gooie voor om daar gaat voor uit te zoeken. Ja, dat is ook wel geluk, denk ik. Ja. Hij wordt in ieder geval altijd geboekt als met op en af gewoon. En sleet er nog steeds, hè? hij sleet nog steeds uit. Eerst krijgt ze hem horen, dan weten ze meteen wie hem komt. Ja. Dat is het leuke, hè. Ja. Zodra ik nummer erin sta, weten ze, daar komen de toppers. Dat komen de Roemeense toppers. Dus dat herkenning. is ook, dat is wat voor, wow. Ja. Zeg, de band onderling, dat merkte van net al, dat is heel erg goed, hè? Niet dat iets stil. Nee, laten we daar ook eerlijk in zijn. Dat kan net zo goed ook wel eens een keer botsen. Hè? Zeker als ze met ideeën. Het zijn 5 ego's. Ja. Zeker. Ja. Klinkt solo-artiest. 5 solo-artiesten. Ja, en de ene vindt het. Kijk, we maken allemaal zijn medleys. Ja. Er komen nummers in die eigenlijk iedereen wil zingen. Nou ja, dan wordt er een beetje gekeken bij wem gaat hij toch. Dat is denk ik wel een ding, hè. Maar ik denk, je weet gewoon, dit is een knaller. Dus die wil je. Ja, dat is ook zo. En ik bedoel zo, dus dan, zeker, dat kan wel. Dan zouden we toe dat we denken. Ja, vooral die een band wint altijd, hè. Nee, dat verlies dat. Ik lief die leuke nummers. Maar eigenlijk is het altijd lachen met de repetities. Als we daar filmpjes van zouden maken, zouden we een hele show over kunnen draaien. Ja. En wat er ook allemaal gezegd wordt, dat het mag absoluut nooit op de televisie komen. Maar we hebben... De vuurpret is al heel veel waard, hè? Ja, het is Ja. We hadden het al we hadden het net al even over, bijvoorbeeld over Big Benny, dat hij soms dingen doet die hij in zijn normale repertoire niet doet voor de mensen die hem al decennia volgen. Ja. Geldt dat voor jullie ook? Dat je allemaal dingen doet, los nog van de leren pakjes? Ik ben sowieso niet echt geen showmens. Hè? Nee. Als ik op een bühne sta, ik ben echt niet eentje wat van links naar rechts en van alles door springt. Ik ben een zanger. Ik ben een zanger. En iemand anders is een entertainer en ik ben een zanger. Maar in die show doe ik dingen dat ik denk, dat zou ik in mijn gewone dingen echt niet doen. Nou, ligt dus een tipje van de sluier. Ja, goed. Ik ben de Gerard Joling van de toppers natuurlijk. Dus ik krijg alles met veren en alles met ik heb op statie gestaan. Ik dacht nog even komen de vliegtuigen aanhalen. Want het was net zo'n vliegtuig. Dan doe ik wel gekke dingen. Maar goed, dat is ook... En wie bepaalt dat? Jongeren. Die zeggen, toen was dat. We bepalen wel voor Patrick wat er aan moet en wat er moet doen. Ik heb altijd gezegd, zolang ik geen rukske aanhoef, is mij alles. En zo was het, dan weten we welke handel dat Ik kan het zeggen, we weten gelijk waar de lat voor de volgende. Ja, op een Schotse rok. Nee, dat de been is voor jou. Zo dat gewoon. Ja, de laatste keer wist ik. Dat was dat opgevallen. Ik denk, daar moest er niet naar kijken. Zeg jongens, en je hebt ook een best wel hecht publiek, hè? Met zo vaste aanhangers, die dat altijd zien wordt. Het zijn ook 5 mensen die al gaat betekenen. Ja, dus eerder heeft al zijn aanhang. Dus laten we van eerder zien 50 man vaste aanhang komen, en dan zitten ze al op 250 man. En dan gaat het groepje daar ook nog van met, dan zitten ze al aan de 400 man. Dus
bijzonder. Is ook onze kracht, denk ik. Zeker weten. Ja, ik bedoel, en dat maakt het ook leuk. Ja. Dat we dit samen kunnen doen. Wanneer ga je dit plaatsvinden? De 28 oktober. 28 Ja, oktober. het is een oktoberfest, dus we zijn niet uitgeweken naar november. We zijn ietsje eerder gegaan, dus in oktober. En als het goed is, dadelijk kunnen de kaarten gekocht worden vanaf 7 uur. Ja. We gaan nog even live. Veel gaan nog live. Weer gaan nog live. Veel gaan nog live. Weer gaan nog live, ja. Ja. Ik beveel wel. En waar is het? In de Donderie. In het Donderwulpolice, wie zullen het zo zeggen, Ja. in de vastelovend. Daar zijn we nu al een heel aantal keren geweest. Dat is heel goed bevallen. Dus we gaan daar weer een jaar aan vastplekken. En En er kunnen genoeg mensen in, hè? ja, precies. Ik bedoel, ja, als ze 600 kaarten verkoopt, vind maar een zaal. Hoe is het nog gezellig? En hoe blieft? Ja, gezellig blieft. Ja. Dat is Ja, we willen dat je kunt springen. Dat is van links naar rechts. De maakt niet hoe het badse thuis. Het moet niet hutje-mutje staan. Ja. Want als ze daar zo steeds en een half uur erover thuis om die pilsje te gaan halen, is dat voor niemand meer leuk. Nee. Dus we willen ook per se dat onze zaal geschikt is voor te feesten. Juist. Echt voor te feesten. Ja. Dat is zo'n Polonaise gelopen is, dat ze niet bang moesten zijn. Ik kom niet meer terug naar waar ik gestaan heb. Dat is helemaal geen probleem. Iedereen loopt door de hele zaal heen. En binnen een minuut steeds weer terug op de plek waar ze stinkt. En met die vriend. Dus dat willen we. En de hele vloer gaat dat trillen, hè? Daar Koppels optreden. Ja, dat is toch geweldig. Ja, dat weet ze zelf. Ja, zeker. Jongens, bedankt voor uw komst. Heel veel succes En veel plezier. en heel veel plezier. Spatten er nou. En drink er nog één, Paul. Ja, drink er nog en ik stel voor dat we nog even dat toppersleed laten horen. Ja? Kom er wel mee heen. Ja, dat is goed. Gaan we door. Dank je. Dank je. 1, 2, 3. En dan denkt ze af en toe, ik wil naar mijn moeder toe. Dood dan wat die hechtig zit, en dood dat vanaf nu. Leef nu die leven is strollende lach, het is al zo kort, dus geniet maar van iedere dag. Het is het geluk wat op dich wacht. Geniet iedere dag met een lachend gezicht. Het leven is schoon voor dich en ook schoon voor mij. Leef die leven net wie ik. En zit het even niet meer. Ga doorzingen. Hij steekt die leven op het kop. Dood dan wat die hechtig zit. En net maar nergens op. Dan geven het op. Ja, dat waren we. Beste kijkers, welkom terug. En we gaan praten met twee heren van Veldeke, want ze hebben een nieuwe scheurkalender op de markt gebracht. Hij is pas vanaf 15 september verkrijgbaar, maar wij gaan nu al even praten en kijken waar het over gaat. We hebben afgesproken dat ik in het Nederlands blijf spreken, zoals ik altijd doe, en dat de heren in het dialect spreken. Ook niet zo raar natuurlijk voor Veldeke. Henk en Jos, ik wil zeggen, stel jullie even voor. Ja, ik ben Henk Giesbers. Ik ben sinds een halve maand erevoorzitter van Veldeke Remun. En Jos is onze vicevoorzitter en onze penningmeester, maar die gaat zichzelf voorstellen. Oké, ja, inderdaad. Ik ben Jos Even, centenvoedsel van de Veldeke Kring Remun. Ja. Ik heb samen met Henk voor een schone aankondiging te doen voor onze scheurkalender. We hebben 14.000 volgers en niet iedereen is op de hoogte van Veldeke. Wat is precies Veldeke? Nou, de Veldeke Kring Remun is de plaatselijke, laten we zeggen, afdeling van Veldeke Limburg. Die opkomt voor het dialect en de volkscultuur in Groot Remun. Groot Remun, dat is een Remun eigenlijk met de dorpen, maar die bij de gemeente huren. Maar ook de dorpen die over de Maas zeg maar in de regio zitten. Dat is niet Groot Remun natuurlijk, niet groot. Ja. Maar dat zijn wel die een verbondenheid hebben met het dialect, met het Remunse dialect. En dat is onderdeel van Veldeke en Veldeke richt zich eigenlijk op heel Limburg op het dialect. En Veldeke, dat is eigenlijk een minnestreel uit de middeleeuwen. Dat is in de basis van de Duitse literatuur. Het is geboren in Hasselt, in een dorpje bij Hasselt. En een geheugje eigenlijk, en dat heet Veldeke. Oké. En van Veldeke staat in Hasselt, in Belgisch-Limburg, een standbeeld en ook in Maastricht. En heel typisch is dat Veldeke altijd zittend werd afgebeeld. Heel veel mensen die hebben het over het Veldeke. Maar het is gewoon Hendrik van Veldeke, het is gewoon een achternaam. Dus het is immers wat echt bestangen heeft. Dat is immers de echt bestangen heet. En die schreef, ja, voor mij niet zo'n interessante
voor mensen die echt met literatuur bezig zijn, zijn het hele schone dingen. Maar hij schreef, wat vroeger in een minnestreel in de middeleeuwen, wat die zongen en wat die speelden op hun reciter. En die heeft ook een aantal verhalen geschreven. Oké. En als we dan teruggaan naar zoveel jaren, verhaal je die cultuur natuurlijk heel hoog. Wie doet je dat dan precies? Nou ja, op allerhand van manieren. We zijn bezig met de promotie van de volkscultuur. Dat doen we door bijvoorbeeld van wel jarenlang over een halfvaste spektakel vergaan. Daar weet ik alles van. Carmen. We hebben door het beste wat de Remuntse vastelavond heeft gebracht, jarenlang op de bühne gebracht voor zijn eigen leden. Ja. We hebben uitgaves in het blad, die we zelf maken, maar vooral uitgaves van andere mensen die gaat kennen. En die willen we altijd hier ondersteunen. Niet alleen met financiën, maar ook met kennis en kunde en met distributie en promotie en dat soort zaken. Om zo zeg maar dat blad zo breed mogelijk onder de lucht te brengen. Maar ja goed, we hebben natuurlijk ook onze eigen leeractiviteiten. We hebben 230 leerleden op dit moment, Henk? Ongeveer, ja. Maar het interessegebied is veel groter. Heel veel mensen zijn geïnteresseerd in wat we doen. En die komen ook op onze activiteiten af, die van allemaal aan het aard kunnen zijn. Dat kunnen lezingen zijn, dat kunnen liedjes over zijn, van alles. Het veld ik natuurlijk in Limburg al heel lang aan de weg, op heel veel locaties met heel veel zaken. En ze kijken voor een deel naar het verleden, ze inventariseren oude teksten, ze kijken inderdaad naar nieuwe producten, teksten, richting de link met onderwijs, et cetera. Ik begreep dat er dit jaar een onderzoek is gepubliceerd om te kijken van wat zijn we aan het doen en waar moeten we naartoe. Misschien kun jij er wat over vertellen? Ja, dat was een onderzoek om na te gaan in het Limburgse. Hoeveel mensen spreken nog dialect? Ja. Wie aard zijn ze? Zijn er nog veel jongeren die dialect spreken? En uit dat onderzoek kwam eigenlijk naar voren dat er nog heel veel mensen in het Limburgse met dialect bezig zijn. Dat heel veel jongeren dialect spreken en appen in het dialect. Dat doen er heel veel. Dat doen er veel meer dan we weten. Maar het wel heel typisch was in de grote steden in Limburg. En grote steden hebben voor die Maastricht, Heer, Middelgroot. De middelgrote steden en ook gemeenten. Dat het dialect iets minder uitgedragen werd dan in de dorpen. Maar in de dorpen, daar is dat dialect, daar viert dat nog echt hoogtij. En uit dat onderzoek is ook gebleken dat eigenlijk er een grote behoefte is in het Limburgse aan het promoten van het dialect en aan de taal. En dat de mensen zelf heel graag willen dat eigenlijk dat dialect ook meer toegang krijgt op de scholen. Hoe gaat het daar nu mee? Want ik kom zelf uit Friesland. Het Fries is natuurlijk een iets ander verhaal, iets oude geschiedenis, maar ook daar is het geïntegreerd in het lagere onderwijs. Dat heeft het wel een boost gegeven. Ja. Ik denk niet dat het Fries een oudere geschiedenis is, want het veldje die we net aanhaalden is eigenlijk de producent van de allereerste geschriften in Nederland überhaupt. Voor zover dat tot het Nederlandse taal komt. Het is wel zo dat het Fries een eerdere erkenning heeft als landstaal, zelfs een tweede landstaal. Dat wil zeggen dat overheidsgeschriften, dus overheidsschrijfs in het Fries mogen worden opgesteld als erkenning. In het Limburgs mag dat nog niet. Nee. Ik denk niet dat het de plek is om hier dat gesprek te voeren. Dat doe ik met plezier een andere keer. Het is een hele interessante discussie. Een van de dingen die ik er wel wil uithalen is dat het Fries bijvoorbeeld een gestandaardiseerde taal is geworden. Daar is in Veldek in het verleden over gesproken en ook nagestreefd. Maar ik begreep dat idee nu is losgelaten. Al heel lang. Dat is al heel lang losgelaten. Dat is ook een idee, dat lukt niet. De jus, de crème van dat Limburgs zit hem toch in de verschillen die alle dorpen hebben. Juist. Het enige wat ze, die alle dorpen en steden hebben, en via een Remuin, we hebben een taal, ook de schrijftaal van het Remuins, die is vrij uniform. Heel Limburg kent ons verstaan en heel Limburg kent ons ook lezen. En iedereen weet ook, die komt uit Roemel. Ja, dat hoort ze. Dat hoort ze. De hoort zelfs van Eemes uit Zwamen. En de hoort zo, die komt van de andere kant van de Maas. Dat hoort ze. Maar dat heeft ook charme. Dat is iets, maar ze Friesland ook. Ja, dat spreekt dialect. Alleen verkregen het niet veerdig, maar ik denk dat we dat ook niet moeten willen, om één spelling en één schrijftaal erop na te haaien. Dat neemt echt een heel groot stuk van de jus weg.
Ja. Wat voor wel zouden kunnen doen, is dat we streven nog het meer uniformiteit. En bijvoorbeeld als we het hebben over het woordje uit, zeg ik altijd, dan moest ze dat echt niet schrijven met UT. Dat moet echt een accentje, hè? En dan comma T. Daar kunnen ze echt afspraken over maken. Maar je moest niet wegholen dat ze in Zuid-Limburg vastgelopen schreef met, wat is het, met U. En hier andersom. Met A en hier andersom. Iedereen heeft zijn eigen gebroek. Iedereen heeft zijn eigen gebroeken. En dat is ook. Dat is de charme, dat is de uitstraling. En het respect voor elkaar. Ja, precies. Dat is een van de dingen, even terugbrengen naar de scheurkalender, is de kalender die jij uitbrengen. Hij ligt daar al. Het is heel spannend om hem te zien, want zoals ik al zei, hij ligt nog lang niet in de winkel. Jawel. Ja. Jazeker, hij ligt al in de winkels. Oh, mooi. Hij ligt al sinds vorige week woensdag in de winkels. We hebben de scheurkalender. Dit is onze 7e scheurkalender die we uitgebracht hebben. De scheurkalender, die hebben we vorige week aangeboden, het eerste exemplaar, op L1 aan Maarten Bonnemeyers. Omdat hij iedere morgen in de L1 nieuwsshow de spreuk van de dag uit Remun bekend maakt. Ja. En dat vond je voor zo schoon dat we dachten van laten we Maarten dit jaar maar eens de allereerste kalender aanbieden. En daarna hebben we de kalender naar de winkels gebracht. En ik weet niet hoe ik dat moet zeggen. Woordelijk, er liggen zwamen bij Boekado. Bij een aantal winkels. Ja, bij een aantal winkels zwamen bij Boekado. In Neel bij de Kleine Tovenaar. Ja. Hier in de stad bij de Poppendokter natuurlijk op het Münsterplein. Uiteraard. Bij de Bruna, dus voorheen waar zit de Plantageboekwinkel. En bij Thijboom. Oké. Kunnen we vast even erin kijken? Ik weet niet of er nog veel... Ja, dan kunnen we dicht nog een beetje plat leren. Ja, dat kunnen we zeker. Kunnen we het leukste auto? Wat voor een kind? Ja, we hebben dit jaar verschillende dingen door instromen. We hebben 2 dagen in de maand, dan hebben we weer aparte dingen. Dat is op de 13e. En op de 13e van iedere maand stond zo'n I-woord. Zo'n I-woord. Zo'n I-woord. Johan. Kijk, dan zou ze eens kunnen proberen om eens één zo'n woord voor te lezen. Huuldop. Kijk. Dat kun je wel heel goed zetten. Een knokendokter. Ja. En huurkloos. Ja, vanaf nu gaan we dus bij Breek te Het is een huurkloos en het is een huuldop. Een huuldop, dat is zo'n bromtol. Ja. Ik vond dat altijd heel goed. Ja, toch? Nou, jij met die kwats. Ja, schumpel in de buurt. Schumpel in de buurt. Maar met een klein hulpje komen we heel eind. We hebben iedere maandje op de 19e, ga je maar zo naar de 19e, hebben we voor dit jaar als apart graafschriften opgenomen. Dat klinkt heel beetje luguber. Maar ik ben met Frits Klukske, dat is zijn artiestennaam, Frits Romme, die is inmiddels overleden, ben ik jaren geleden aan het corresponderen geweest met de e-mail en toen maakte we voor de gekkigheid graafschriften. En die graafschriften maakte we op bepaalde beroepen. En daar staat bijvoorbeeld, ik weet niet wat het is. Dit gaat over de slager. De slechter. Ja, maar. En de slechter. Ja. Op het graafschrift, op het graven en de slechter. Wat ik hier mis het allermeest, is een lekker stukje vlees. Ja, en mijn tandarts uit Neel, daar heb ik ook een graafschrift voor gemaakt. Ik geloof dat dat... Ik ben wel tevreden met de tandarts. Ik ben wel tevreden met de tandarts, maar we wogen altijd moeite met dat. En dat heb ik hier in verwoord, dat heb ik gezegd. Tegen hem sprook ik altijd met feut en heng. En hoe likken hij hier? Lang goed, met de moel vol teng. Ja, en zo heb ik op een heleboel beroepen, samen met Frits, die dingen geproduceerd. En nu heb ik dus iedere maand voor 1 beroep erbij staan. Super. Nou, er zitten een aantal hele leuke bij gewoon. Moet je niet allemaal gaan verrooien? Nee, we gaan het niet verrooien. Mensen moeten het kopen. Wat kost het? Die kost dit jaar $14,50 in de winkel. Ja. En ons leerje van Veldeke, die kregen hem allemaal gratis. Kijk, dat is al, als ze lid wilt zweren bij Veldeke, is dat al een goed idee. Een goed plan. Via onze website kunt je je aanmelden. Juist. En dan krijg je vanzelf een reactie van ons. En natuurlijk was ik op de hoogte van alle tunes wat we proberen te brengen naar de lu.
Oké. Nou, dank voor jullie komst. Een leuk verhaal, een prachtige kalender. En kom nog eens terug, zou ik zeggen. Dankjewel. We praten over het dialect en dan praten we dan ook wel een keer verder over het Fries. Dat willen we heel doen. Het Fries en het Limburgs heeft ook een bepaalde verbondenheid. Wat ze zo is dat Friese en Limburgs zich over het algemeen heel goed pakken. Omdat ze allebei die eigenheid hebben van een eigen taal. Ze weten wie het is om een andere taal te spreken, behalve het Nederlands. En de verrijking die dat ook is. Ja. En dat is het schone van het hebben van een eigen identiteit in een eigen taal. En dat verbindt de Friese en de Limburgers. Nou, dankjewel. Mooie woorden aan het eind. Zeker. Dank voor jullie aanwezigheid. Ja. Dank aan alle bezoekers vandaag. En Geer, tot de volgende keer. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw.